Vakantieliefhebbers, welkom. Ik ben Marco, jullie parketeer en ik laat jullie de mooiste vakantieparken zien. Anders dan de andere parken van Centerparks zijn de cottages hier voornamelijk in het bos gebouwd in plaats van om een heel groot meer heen. Wil je toch een mooi uitzicht hebben van een meer, dan zijn er enkele pareltjes te boeken, waaronder deze prachtige 4-persoons VIP. Centerparks heeft de styling van de cottages goed voor elkaar. En als je de woonkamer binnenstapt, stap je binnen in een oase van rust. Alles is op elkaar afgestemd. De kleuren op de muren, de meubels, de vloer. Over elk detail is nagedacht. Een kookeiland is in 2021 natuurlijk helemaal de standaard en gelukkig voldoet deze cottage daar perfect aan. Hij is uitgevoerd in een warme moderne stijl, heeft een grote koelkast en er is zelfs een combi-mat met rond geplaatst om de gebrachte broodjes in op te kunnen warmen. De kleuren en de aankleding zijn vanzelfsprekend een stuk rustiger in de slaapkamer. Want dit is de ideale plek om al die drukke dagen op werk of school weer van je af te kunnen schudden en je weer volledig op te laden. De rest van de vakantie ook heerlijk te kunnen ontspannen, heeft deze VIP cottage vanzelfsprekend een fantastische badkamer. Met sauna, bubbelbad en een fantastische spiegel. Wil je meer informatie of inspiratie? Kijk dan op www.parkvakanties.nl. Laat een like achter, abonneer voor meer en dan zien wij elkaar de volgende keer. Bedankt voor het kijken.